Dit wordt weer een vrolijke nieuwsuitzending, want vandaag is het zondag en dat is de eerste dag van de week. Dus aan de slag allemaal. Vreemd genoeg, het is zondag, we hebben dan een koopzondag. Dat begrip alleen al, hè? Het is om je te scheuren. We gaan het over de Bijbel hebben. Laat ik ga het zo dadelijk allemaal uitleggen, maar even over de koopzondag. Sorry? Wanneer hebben we dan koopdinsdag? Of koopdonderdag? Ik ben het gewoon even kwijt. Waarom de zondag? Nou, dat is omdat het hele gedoe wat we hier in Nederland hebben, dat heet communisme. En dan wel, niet zomaar communisme, nee, ben gek. Het is internationaal communisme. Het is precies wat Karl Marx in zijn... Alle kinderen zijn van de staat. Het is om je te bescheuren, laten we eerlijk zijn. Behoorlijke droeve toestand eigenlijk. Ja. Then again, je staat er in je eentje tegenover. En denk je dan, nou, als het zo'n soepzooi is, dan ben ik zo slecht nog niet. Huh? Dat is denk ik de houding die je nu moet hebben. Rustig zijn. En gewoon zo vol van verdriet kijken. Slik. Hoe die lui echt heel erg gevaarlijk bezig zijn. Dat wordt ook de samenvatting van dit geheel. Ik heb gesproken gisteravond met een vrouw van Joodse 100% afkomst. Zij is dat gezeik op het internet over dat die alle, zijn de joden, is zij helemaal beu. En ik ook. Het is niet de schuld van die joden. Punt. Ja, maar Piri, er is tegen jou gezegd dat je antisemiet bent. Nou, misschien ben ik dat ook wel. Laat mij maar eventjes kiezen. Dan doe je een dubbelblind experiment. Ik weet niet wie er semiet is. En degene die de opname maakt, die weet ook niet wie er semiet is. En dan mag ik vragen stellen aan die proefpersoon en dan moet ik zeggen of ik hem aardig vind of niet. Nou, als dan blijkt dat de mensen bij zo'n gesprek, met name als het gaat over semiet, dat ik die onaardiger vind. Ja, en over welke percentages heb je het dan? Ja, het is wel significant hoor, want we hebben jouw interviews gevolgd en het blijkt dan toch dat, dat de mensen van semitische afkomst, dat die er bij jou voor 60% minder goed van afkomen. Dus jij bent voor 60% antisemiet. Wat een god. Dus je mag mij antisemiet noemen. Ik wil wel graag bewijsmateriaal. Ja? En niet die keren dat ik zat te zeiken over Joodse porno. Want dat is mij niet in dank afgenomen. Ja, dat was een opmerking. Noem het maar een jeugdzonde. En toen was ik 43. Daar heb ik mij echt negatief uitgelaten. En dan met name over Ron Jeremy. Wat doet denken aan Jeremia? De man die je op
op het internet heb ik dat dan gezien, dat hij gezegd heeft van ik blijf meespelen in pornofilms net zolang totdat mijn pik eraf valt. En vooral nieuwe vrouwen. Ron Jeremy heeft eerlijk gezegd van nou, dan doe je 2 à 3 pornoscènes met mevrouw A. Maar dan krijg je hem niet meer omhoog. Dan moet er nieuwe vrouwen bij. Het is erg, Joodse porno. Het was zo'n teleurstelling. En dan gingen we naar, we hadden helemaal niet veel geld. En dan had je geen internet. Ja, we hadden een tv. En een VCR. Zo'n videodinges. En die was dan... Het was niet Betamax. VHS of zo. En dan ga je naar de videowinkel toe. En dan kom je zo binnen en dan zie je die actiefilms hangen van... hoe heet dat ook alweer? Met musicals. Dat schuivel je alleen maar voorbij, want waar zit de porno? Ja. Allemaal een centje bijleggen. En dan een stuk of 3 van die banden mee naar huis. Een kat bier erbij. Wat hebben we te zien? En er kwam Ron Jeremy in beeld. En er ging er echt zo'n zucht. Dan zat je weer met een mannetje of 3 zat je porno te kijken. En oh nee, geen Ron Jeremy. Nee, oh nee. En dan ging die uit. Ja, maar je hebt wel betaald voor die huur, hè? Voor die huur. Op zijn Marokkaans dan gezegd, hè? Ja goed, daar heb ik mij dus aan lopen ergeren. Ben ik dan antisemiet? Nee. Als die mensen een beetje doorgevraagd hadden... dan had ik ze verteld dat ik ook hele slechte Marokkaanse porno had gezien. Om maar te zwijgen over die Poolse porno. Dit is echt niet te doen. Alleen een harde bikkel zoals ik... die kan er naar kijken zonder te gaan huilen. En dan mij wegzetten als antisemiet. En trouwens, wie is een semiet? Wat is dat begrip eigenlijk? Om nog maar te zwijgen over het begrip holocaust. Wat is dat eigenlijk? En dat vind ik zo vervelend. Waarom zijn die Joden iedere keer het doelwit? En niet in de zin dat ik zat te zeuren over Joodse porno, maar kennelijk hebben ze Joodse mensen, dan zeggen we, hey, joh, ga je even lekker stomme porno maken, en hier Ron Jeremy, je krijgt er zoveel duizend in de maand, en je moet gewoon gaan zeggen dat je dat blijft doen totdat je pik eraf valt. En waarom iedere keer Joden? Waarom heb je geen slechte Nigeriaanse porno? We gaan een keer zeuren over de Nigerianen in plaats van de Joden. Waarom worden de Joden iedere keer te kakken gezet? En dat ik gezegd heb dat die Joodse porno slecht was, dat was alleen terecht. Want het is een hele slechte porno. Ik zou niet weten wat goede porno is, trouwens. Maar... In feite, als je de porno-industrie ingaat, dan ben je gedoemd te mislukken. Dan kan je zeggen, joh, ik ben Joe Jefner geweest van de Penthouse. En ik heb heel veel wijven geneukt, totdat mijn pik eraf viel. Het lukt gewoon niet, dat kan niet. Ik heb het ook geprobeerd. Dat ik dacht van... ik ben er vroegtijdig mee gestopt. Ik denk, oké, no-go area. Niet doen. Dat heeft geen enkele zin. En wat is je boodschap dan? Ik heb wel echt goede porno... vond ik...
van een Amerikaanse regisseur. En dat waren films en die werden zelfs afgespeeld in het filmtheater van Wageningen, wat toen heel beroemd was. Nu zijn ze nog groter geworden. Ze zijn Wageningen ontstegen. En die man die die films draaide voor zijn publiek, ging als eerste, als iedereen zat, voordat hij dan de camera aandeed, hield hij een verhaal. Van, dag allemaal, ik ben de eigenaar van dit etablissement. De film die jullie gekozen hebben is hartstikke interessant. Let vooral op dit en dat en zus en zo. En kijk hem helemaal uit. We houden een pauze over zoveel minuten. En dan wordt de film doorgestart zonder dat ik iets zeg. Ik zeg dit alleen maar aan het begin. Ja, zoiets, hè? Zoals Poetin dat ook zo goed kan. Gewoon lekker een beetje binnenwouwelen. En de film laten spelen. Ja, daar heb ik een porno gezien. Dat was vet. Er zat een verkrachtingsscène in. Net als in die film The Accused met Jodie Foster. En die verpleegster, wou ik zeggen. Die vrouw, die serveerster. Was een hele grote vrouw met enorme borsten. En die wordt gepakt door de wilde man. De man waar iedereen bang voor was. En die gaat haar verkrachten op een tafel. Gewoon midden waar al die mannen zitten. En al die mannen zijn bang voor die wilde man. En die serveerster, die staat er alleen voor. En de gouden zin, ik vond het zo mooi. Ze sloeg die wilde man op zijn rug met haar rechtervuist. Zo bam, bam, bam. En ze riep, haal die pik uit mijn kut. Maar ja, dan heb je het gehad, en dat is dan cultureel dingen. Dan zit je in Wageningen en dat kostte dat toen 6,50 of zo. 6,50 gulden, dus 2,80 euro tegenwoordig. Nou, die vond ik wel goed. Maar voor de rest is porno echt helemaal niks. Absolute lulkoek. Helaas. Kietelporno vind ik nog wel grappig. Maar het is ook alleen maar voor oude mannen. Je hebt er helemaal niks aan. Nou, zover over mijn antisemitistische, dikseldicties, weet ik wel wat ik fout heb gezegd. En Joodse porno is echt kut. En het is opvallend dat er, als je kijkt naar de aantallen van filmpjes, porno-ellende, allemaal mislukt. En je gaat er de nationaliteit of het paspoort of whatever. Het is allemaal Joods. Ja. Her en der een verdwaalde Pool die nog slechtere porno maakt. Maar de Joden weten wel hoe ze porno moeten maken. Ze doen het ook. En de rest van de wereld kijkt ernaar. De Joden zijn slecht. Nee. Ze maken slechte porno. Dat is geen schande. Maak mij eens goede porno. Ja, maar de Joden hebben het geprobeerd. Zeur niet zo. Had het zelf gedaan. En jouw porno, je gaat zelf porno maken. Laten we er eventjes lekker over doordenderen, over mijn antisemitisme. Stel, je gaat zelf porno maken. Ik maak van die nieuwsuitzendingen op internet. Nou, ik heb toch echt uren en uren moeten weggooien.
En daarmee bedoel ik uren uitzendmateriaal. En om een uur uitzendmateriaal te maken, dat kost mij, inclusief de hele rendering en meuk, uren. En daarvan gooi ik zoveel weg. Ik denk dat ik 50% heb weggegooid. Retrospectie heet dat. Dus ga je porno maken, dat is best. Ga je lekker porno maken. En dan ga je die porno bekijken. En oordelen. Als je dat niet doet. En je flikkert je porno gelijk online. Bij een of andere website. Want dat kan. Ik weet daarvan. Van die vrouwtjes. En die hebben zo'n mannetje ontmoet in de supermarkt. En krijgen ze een cameraatje. En dan mogen ze iedere dag porno maken. Ja. En zo dadelijk lig jij in het bejaardentehuis. En dat is jouw werk. Je vrucht. Zou een mooie horrorfilm zijn. Je tegenwoordig op dat Netflix. Ik leer daarvan. Hè, met artificiële intelligentie en zo. Maar wat nou. Als er een samenleving is. Waarin iedereen die toen hij 20 was. Porno gemaakt heeft. En toen hij 80 was. Al die films alsnog moest kijken. Je hebt dus porno gemaakt, maar je hebt niet de volgende dag eventjes gecontroleerd of de porno van een kwaliteit had. Een verhaal had. Die controle heb je niet gedaan. En in die maatschappij, in die Netflix maatschappij, is dat helemaal niet erg. Maar voordat je de pijp uitgaat, ga je alles bekijken. En dan mag jij als laatste nog zeggen, die ene porno van 23 maart 2000 huppeltje pup, die vind ik goed, daar heb ik het voor gedaan. En dat mag je dan doen terwijl je 80 bent. Nou, ik kom er een beetje vrolijk over hoor. Porno maakt mij echt geen drol uit. Eigenlijk. Dat is een mislukte kunstvorm die nog niet uitgewerkt is. Maar daar komt nog wel wat mee. Alleen voor ingewijden. Het is geen algemene kunstvorm. Alles wat te maken heeft met de schoonheid of de seksualiteit of whatever. Het is goedkoop scoren. Ja, maar daar verdienen we wel lekker veel geld mee. Ja, dat is jouw ding. Ik heb daar niks mee te maken. Porno is waarheid. In die zin dat er wordt porno gemaakt. Dat is waarheid. En daar gaat het om. De waarheid. Ik heb gisteravond een gesprek gehad met mijn Joodse vriendin, Mira. En zij schakelt zonder meer in met het feit dat ik meer dan respect heb voor de wet en de profeten. Oftewel, het Oude Testament. En een testament, dat is zoveel als een overeenkomst, een contract. Een contract tussen ons en God. Manieren om je te gedragen. En iedereen die zich niet zo gedraagt,
Momenteel in modern Amsterdams zou je moeten zeggen, kill the mofo's. Dat was het oude contract. En dat is uitgevoerd. Jericho is met de grond gelijk gemaakt. Door Joshua. En nog wel meer. Mozes heeft opdracht gegeven namens God om de Medanieten chop, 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 chop. Als je gangreen hebt in je lichaam, een ontsteking, en die kan je niet meer bestrijden, dat groeit alleen maar door. Je hebt een verrotting en amputeren is de enige overlevingsmogelijkheid. Want de rot, die rot. Met haar kan ik het erover eens zijn. Het volk Gods was in slavernij. Een heel lang verhaal over hoe het allemaal begon. Uiteindelijk zaten ze in slavernij in Egypte. Toen hadden ze een jongen. En die werd ouder en ouder. En die noemen wij Mozes. Mozes heeft gezegd tegen zijn mede mensen, slaven. Als jullie je houden aan deze 10 geboden, dan ben je verlost van de slavernij. Man, dat is Johan Cruijff samen met Dennis Beugelink. Nee, hij heet dat anders. Nou, recht in de kruising. Dat was Mozes. En niemand anders. Ik heb Confucius gelezen, maar dat is, kijk, Mozes is 1400 voor onze jaartelling en Confucius is 600 voor onze jaartelling. Dus dan krijg je 1400 met 800 jaar daarna. Dat is een laatkomer, Confucius. Daar zit niet de vlam, zo zou ik dat willen zeggen. De toestand van de wereld. Wij hebben dat boek in onze maag gesplitst gekregen. Zo mooi staat in, is dat Exodus? Ja, Exodus. Dat die woorden in steen gebeiteld zijn. Onveranderlijk. Niets is omkeerbaar. Je kan niet terug in de tijd. Je hebt genoegen te nemen met dat wat er gebeurd is. Ja, maar Perry, nou klink je net als die Hindoestanen en die zeggen dat er iets is als karma. Ja, wacht. En vooral het geklaag over karma. Dat is de bron. Ja, karma is. Karma is niets meer dat de dingen die gebeurd zijn, zijn de oorzaak van dat wat er nu is.
Ze hebben bommen gegooid op Irak. Ze hebben die hele mooie bibliotheek helemaal leeggeroofd. Of bibliotheek, wat zeg ik nou? Ja, de bibliotheken ook. En de musea. Al die kunstschatten meegenomen. En de gebouwen kapot. Met vriendelijke groeten van meneer Bush. Je weet wel, de kleinzoon van de man die Auschwitz heeft gefinancierd. En Auschwitz was een heel groot doorslaand succes, dus daar kom ik opnieuw. Die dingen kunnen niet ongedaan gemaakt worden. De familie Bush heeft dat gedaan. De familie Bush heeft Auschwitz gefinancierd. Of ze hebben een handtekening laten zetten namens Prescott Bush. Maar ga er maar vanuit dat Prescott Bush van tevoren heeft geïnformeerd bij zijn ooms en zijn tantes. Dan zal ik het wel doen. En iedereen zei, ja jongen, ga ervoor, maak ze allemaal gek. Ze pompt er wat geld in. En wat kost dat land daar in Polen? Allemaal uitgerekend. Hekken opgesteld, ja wat kost een hek? En barakken erin. Jo, maar dan gaan we ook nog leuke dingen doen. Dan maken we een zwembad. En dat de kinderen kinderdagopvang krijgen. Dat hebben ze gedaan, hè? En wie zijn daar naartoe afgevoerd? Met name? Ja, ook allerlei andere mensen. Ik heb zelfs gehoord dat er iemand van de familie Rothschild, daar kunnen we ook nog een heel leuk verhaal over houden, maar dat er een lid is geweest van de familie Rothschild, die is ook op de enkele reis naar Mauthausen gezet. Britse krijgsgevangenen zaten ook in Auschwitz. En dat kan niet ongedaan gemaakt worden. En wij kunnen niet terug in de tijd om Auschwitz te voorkomen. Dat gaat niet. Wij hebben ermee te leven. Wij hebben te leven met onze stupiditeit. Met onze onwetendheid. Ons gebrek aan vertrouwen. Ons reukvermogen. Toen in Nederland die Joodse mensen, met name de Joodse mensen, werden afgevoerd. Waar waren wij toen? Waarom hebben wij die Duitsers niet gewoon doodgeschoten? Die meelopers van de paus. Want dat was de paus die de Joden liet afvoeren. Als er iemand een pesthekel heeft aan Joden, dan is dat de paus. Hou die vent goed in de gaten. Want hij speelt zo slim, hè? Je hebt in de 19e eeuw, het was een tijdgenoot van Arthur Schopenhauer, een filosoof gehad, een bla bla bla. En bij hem zaten de klassen wel vol met name lekkere wijven. Serieus. Je mag mij voor de rechter dagen als dit niet klopt. En Arthur Schopenhauer, die zat daar met drie van die puisterige jongetjes met hun schriften en ze begrepen er geen donder van. En Hegel, daar gaat het om, die heeft zo'n mooie ik ga helemaal bijna stotteren en tot stil te vallen. Goed opletten, hè?
Het is best eenvoudig, namelijk. Hegel zegt, en dan gebruikt hij Johannes 1, vers 1. In het begin was het woord. Hij zegt, Hegel dus, in het begin heb je een these. Een these veroorzaakt een antithese. Ja, heb je hem nog? Iemand vraagt, waar is tante Marie? En jij zegt, in de keuken. Ja, 10-1 dat er iemand zegt, nee, tante Marie kan niet in de keuken zijn, want die gaat er tegenin. Zo'n mooie Nederlandse frase is, dat zeg je nou wel, maar... En dan bla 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 bla. Krijg je de antithese. Dat is logisch. Iedereen is trots op zijn eigen waarheid. Mensen gaan er tegenin. En waar Hegel het over had, is dat dat een proces is waar je geld van kan maken. Heerschappij van kan krijgen. Want je hebt de these, dan heb je de antithese die ingaat tegen de these van nee, Marie zit helemaal niet in de keuken, dat kan niet, want ze is net boodschap aan het doen, ze moest een groene kool halen. De antithese. En als je dat weet te bespelen. Dus de antithese, je kan een these hebben, maar die levert geen antithese op. Nou, wat doe je dan? En dan ga je de antithese financieren. Net als bij een lamp heb je een plus en een min. En dan gaat het stromen. Ja? En dan komt de synthese. En de synthese, daar ging het je over. Leer schaken. Je doet een zet. Dan weet je dat die ander die gaat die doen. En dan ram je koningin eruit. Hoppakee. Ja, Papiri, dan ga je mij vertellen dat de samenleving in elkaar zit als een spulletje schok. Ja, inderdaad. En de mensen van het boek, die zijn immuun. Die hebben er helemaal geen last van. Je kijkt naar de stampende olifanten en denken van ja, je kan als gras onder de olifanten gaan staan, maar dan word je vertrapt. Je kan beter maar een stuk gras zijn wat kijkt naar de stampende olifanten. Want, laten we eerlijk zijn, er is niks aan de hand. Wat die mensen doen, dus die Bush, die Auschwitzse uitvinders, ja, die zijn gelovig, hoor. You believe me. Zij geloven in Satan. Ze hebben al hun hoop ingezet op Satan. De gevallen engel. Het zijn mensen met een trauma. Ja, het is mij in mijn jeugd zoveel aangedaan. En nu ga ik bommen gooien op Irak. Want en ik wil de hele bibliotheek en al die boeken terug. En ik wil ook dat museum kapot. Want ik ben... Jeugdtrauma. Kom ik duidelijk over. Het is niet onze taak om ons zorgen te maken over bommen op Irak. Het is een afleidingsmanoeuvre die ze maken.
deze mensen zijn erg slim in het bespelen van onze gedachten. Een factor om rekening mee te houden. Ja, maar Perry, wat moet ik dan doen? Mag ik dan geen tv meer kijken? Ja, voor mij wel. Kijk maar lekker tv. Als je iemand wil laten stoppen met roken, dan moet je zeggen, je mag altijd overal roken. En dan stoppen die mensen daar vanzelf mee. Echt hoor. Des te meer je rookverbod invoert, des te meer mensen er gaan roken. En vooral die domme jongens. En stoute meisjes. En roken moet je echt lekker vinden. En dan ga je roken. En dan rook je omdat je rookt. Omdat je wil roken, wil je roken. En meer niet. Dan moet je overal toestaan. Ik rook momenteel. Ik heb ook heel vaak niet gerookt. Krijg je ontwenningsverschijnselen. Denk je. Je moet gewoon niet roken. Als je stopt met roken, moet je stoppen met roken. Gewoon niet meer roken. Punt. Wij mensen zijn zo vrij. Hè? We hebben zoveel... We hebben geen vrije wil, overigens. Daar is een probleem mee. Met dat begrip. Vrije wil. Daar zit een bedorven vislucht aan. Als je een goede neus hebt, dan denk je vrije wil. Sorry. Homo. We hebben helemaal geen vrije wil. Ik denk het niet. We hebben een wil. We zijn onderdeel van de wil. Dat wel. Maar ben je vrij in het feit dat je een onderdeel bent van de wil? Nee. Jij bent noodzakelijk. Ja, maar Perry, ik ben een hele vervelende gescheiden vader. En ik heb alles verkut in mijn leven. En ik heb echt een paar dingen gedaan waarvan ik denk van nou, ik ben er niet trots op. Ja, dat maakt dus niet uit. Echt niet. Verdiep je maar in de Bijbel. Dan maar beginnen bij Genesis 1, vers 1. En dan snap je wel dat dat er niet toe deed. Jouw schuldgevoel, dat is klaar. Dat kan ik jou niet. Ik kan de katholieke kerk, die heeft dat principe op de markt gezet. Want dat vonden ze ook een goed idee. Maar dat is mooi. Daar maken we een business van, man. En dan gaan we allerlei mensen uitnodigen om te vertellen wat ze gezondigd hebben. En dan kregen we een soort bintenis. En dan wordt er gebiecht. En dan gaan wij die mensen vergeven. Nee, ehol. Kom op. Je zonde is alles wat je gedaan hebt en waarvan je achteraf dacht, ja, ik weet niet of ik daar spijt van moet hebben. Eigenlijk niet, want het was wel een goede gezel voor mijn bestaan. Schamen, nou, sorry, dat doe ik niet aan. Ik heb het wel gedaan. En ben jij de eerste die mij een e-hole gaat noemen? Zo. Oh, nice to meet you. Dat is wat Christus Jezus, wat het christendom tegen jou vertelt. Noem niemand op deze wereld je vader. Biecht je zonden niet op. Ja, maar Perry, de biecht, dat is afgeschaft in de Tweede Vaticaans Concilie. De biecht is helemaal niet afgeschaft. Ze zijn nog steeds in controle.
En ze overtreden de wet en de profeten en het Nieuwe Testament. En volgens mij, ja, ik ben niet de allerslimste ter wereld natuurlijk. Maar volgens mij krijg je dan een probleem met mijn vader. Waarmee ik bedoel dat wat in Genesis 1 staat, God. In den beginne schiep God hemel en aarde. Daar krijg je een fucking probleem mee. Ja, maar Perry, wanneer komt dan dat probleem dan voor die leugenaars? Ja, dat weet ik niet. En dat hoor ik ook niet te weten. Mensen die zeggen wanneer dat gaat plaatsvinden, die kletsen uit hun nek. Ja, maar 21 december 2012, dat was toch een hele belangrijke datum? Ja, toen werd mijn dochter 13. Oh, 13! Nou, dat is een vrijmetselaarsgetal. Nou, dat moet wel een hele bijzondere verjaardag geweest zijn. Ja, want ik had, toen ze 10 was, was ik al van plan om haar The Matrix te laten zien. Die leuke film. Het was een Joodse mensen volgens mij. Een mooie film hoor, The Matrix. Kan ik bij janken. Heb ik bij gehuild. Echt gehuild. Oh, wat een mooie vrouw. Trinity. En Neo. En dat Grieks erin. En mijn dochter wilde dat niet kijken. Die zei, nee, dat is dat mag ik niet zien hoor, want er staat 12 op. En ik ben nog geen 12. Oké. En tegen haar duidelijk gezegd, van ja, 21 december 2012, dan word je 13. En nu ga je die film kijken. Mofo. Dat is leuk man, heerlijk. Heel mooi. Ja, goed, is dat belangrijk? Ja, dat weet ik niet. Het is toevallig. Dat weet ik niet. En wanneer komt dan de Armageddon? Ja, dat weet ik ook niet. Maar die komt wel. Ben jij helemaal mal geworden? Natuurlijk komt die. Denk je dat God ons in de steek gelaten heeft? Waarom? Waarom denk je dat? Ja, maar ik voel mij van God en alle man verlaten. Nou, des te beter. Om er even Jean-Paul Sartre erbij te pakken, l'enfer, c'est les autres. De hel, dat zijn de mensen in jouw omgeving. Het beste is dat ze jou in de steek hebben gelaten. Kun je tenminste naar buiten kijken. Een beetje mijmeren. Ga de afwas doen. In je communistische bestaan. Je leeft toch gewoon in die roman van 1984 van George Orwell. Daar zit je midden tussenin. En doe niet zo dom als Winston. Als er een hoofdkarakter, een protagonist van een roman, de allergrootste dombo is, dan is dat Winston. In de romans van Martin Toner heb je Wammes Waggel. En die is leuk dom. Met Wammes Waggel loopt het altijd goed af. Ja, niet met Winston. Don't be a Winston. 2 plus 2 is wat je maar wil. Wilt u de vragen alsjeblieft specificeren? Wat moet ik tellen? Wat moet ik zeggen? Ja? Sneeuw kan je ook zwart noemen hoor. Sneeuw is zwart. Oké. Okay.
Niente problemas. Dat wordt van jou verlangd als mens. Dat je meerdere talen spreekt. Dat je begrijpt dat de liefde die jij voelt voor iets, de hartstochtelijkheid, de tocht, de lucht die door je hart komt, als dat jou leidt, dan kan je kiezen. Dan kan je het satanistische dogma aanhangen, wat luidt, doe wat je wil. Als jij één bent met de wil, dan mag jij doen wat je wil. Je moet wel één zijn met de wil. En die satanisten, die pakken dat, van oh, ik mag lekker doen wat ik wil. Ja, dat is niet. Dat leidt alleen maar tot chaos. Ja, maar Perry, uit chaos komt toch orde? Ja, die komt. En wanneer? En komt die door die chaotische lui? Nee, dat gaan ze niet voor elkaar krijgen. Zij hebben mijn vader bedrogen. Ze hebben zijn woorden verdraaid. Ze hebben Mozes tegengesproken. Ze hebben ongelooflijke ruzie daarmee met de Joden. Ze doen aan Jodenbelediging. De godganse dag. En historisch gesproken zijn de Joden het volk van God. En daar ga je ruzie mee maken, die ga je aflopen zeiken, die ga je naar Auschwitz sturen. Ja, hoeveel ruzie wil je krijgen? Voor wat hoort wat? Oog om oog, tand om tand. Laat het even duidelijk zien, hè, waar mijn standpunt ligt. Want ik praat echt geen grapjes. Ik doe het op mijn zondag. Op mijn koopzondag. Ja, man. En wij, het gesprek wat ik had met die vrouw, die is een Joods. En ik ben christen. Ja, het fijne is met Joodse mensen dat je het eens bent over de Pentateuch. De eerste 5 boeken. In elk geval Genesis en Job. Job. Job met een B op het einde. Job. Dat zijn de oudste boeken. In feite heb je daar genoeg aan, hoor. Ik ben er tot een ontdekking gekomen dat in het Nieuwe Testament alleen maar een invulling gegeven wordt aan het Oude Testament. Het Nieuwe Testament is het nieuwe contract tussen ons mensen en God. En het Oude Testament is het oude contract tussen onze mensen, ons mens en God. Er zijn 2 contracten. In het Oude Testament staat alles al. En er komt een Armageddon. Er komt een wende. Dat gaat nog even duren. Die komt niet morgen. Dat weet ik niet helemaal zeker, maar ik zou €100 durven in te zetten tegen €1 van jou.
met ons wettenschap. Komt morgen de Armageddon. En dan is die 1 euro van jou, is van mij. Dan kan je denken van ja, ik ga gokken met Perry. Want als morgen de Armageddon komt, dan krijg ik 100 euro. Ja. Ik krijg die euro van jou. Die Armageddon is niet morgen. Echt niet. Sorry, maar dat vind ik zo'n droevig bericht. Ja, ik vind dat ook kut. Ja, hallo. Ik had liever morgen Armageddon gehad. Dan gaan we echt even knal tegen knal. Hey, iedereen staat in de file. Op de A12. Hoe moeten ze dan Armageddon gaan voeren? Iedereen een Kalashnikov mee. En tegen wie gaan we vechten? Trouwens. Die Geert Wilders beweging die zegt, ja, we gaan gewoon vechten tegen de Marokkanen. Ja, waarom? Ik wil me niet vechten tegen de Marokkanen. Helemaal geen zin in. En die Turken, die hebben toch de Febo overgenomen? Daar was toch niks mis mee? Hey. Je gaat mij niet vertellen, ik heb er heel veel friet. Ik koop regelmatig friet. Van die Mohammedaanse Turken. Die geen alcohol drinken. En dat vind ik prima. Dat houdt de prijs van alcohol laag. Altijd blij met non-alcoholici, zoals mijn dochter. Ik vind het mooi zo. Als die ook gaat meesuipen, ja, dan is die jenever binnenkort 12 euro per liter. Nou, 12 euro is... Nee, tegenwoordig jenever is 5 euro per liter. Moet je wel je adresjes weten. Goed drinken. Het is heel belangrijk voor ons om die eenheid te voelen met iedereen. Ook met die klojo's die je niet in je huis wil. Je vijanden, heet dat. Die moet je lief hebben. Daar moet je nog steeds naar kijken. Daar moet je respect voor hebben. Daar moet je een hartstocht toe voelen. Ja, maar Perry, het lijkt wel een beetje New Age hoor, wat je nou zegt. Is dat wel christendom? Met jodendom? Ja. En New Age, het zegt mij niks hoor. Ik weet niet wat ik ermee moet. Een groene wereld? Groen? Hoezo groen? Groen, dat komt er vanzelf. Als je een beetje niet oplet, dan staat je hele tuin vol met onkruid. Wist je dat? Ik heb een mooi essay gelezen van die man. Dat is een Italiaan. Piccocini of zo. Het zwarte boek van Gog. Gog. Hè? Dat refereert dan niet aan Theo van Gog, maar aan Gog, G-O-G, en Magog. Hij heeft ook een boek geschreven, dat heet het Rode Boek van Magog. Dat heb ik niet. Ik heb wel het zwarte boek van Gog. Dat was de hater der natuur. Al die planten die maar groeien. Maar kapot maken. Een harde noot om te kraken. Ik wil helemaal geen groene wereld. Ik wil dat er ruimte is voor van alles. Maar dat hoeft niet per se groen te zijn. Zwart,
Ik zei, hele grote stukken van deze wereld, die zou ik zwart willen maken. Letterlijk. En dan niet 1 bij 1 meter. Dan heb je 1 vierkante meter. Nee, ben jij gek. Maar hele voetbalvelden. Totaal zwart. En dan duchtig, hè? Dan moet je ijzer hebben, metaal, wat goed geleidend is. Dan moet je koolstof opbranden. En tegenwoordig kan het heel makkelijk met een laklaag eroverheen die het zonlicht helemaal doorlaat. Ook in het hoge spectrum. Dus ook de UV. De warmte die komt altijd wel erin. En dan een coating eroverheen. Dan heb je een afdeklaag met daaronder absoluut absorberend materiaal, te weten koolstof. Dat geeft een hitte, jongen. Het gaat richting de, hier in Nederland is dat 100 watt per vierkante meter. Jaar gemiddeld. 100 watt. Als je naar beneden gaat, dan krijg je in Spanje 600 watt per vierkante meter. Er zijn plekken, daar haal je 1000 watt per vierkante meter per jaar gemiddeld. Maak het zwart. Ja, maar Perry, wat moeten we dan met al die hitte doen? Want die dingen worden hartstikke warm. En die hitte moet ergens naartoe vloeien. Ja, inderdaad. Dan ga er maar over nadenken. Eén oplossing is de Stirling motor. Dan heb je een rendement van 30% maximaal. Andere oplossing is Peltier element. Dat rendement is 20% denk ik. En dan heb je elektriciteit. Dan kan je mobieltje mee opladen, om het maar even op z'n Amsterdamse te zeggen. Heb je elektriciteit. Een Stirling motor geeft alleen maar beweging. En je moet een koel element hebben. Iets waar de hitte naartoe kan stromen. Dat kan een rot zijn. En een hele leuke is om die hitte af te voeren naar zeewater. Met name zeewater. Niet naar een meer, maar... Het kan wel. Zeewater is het leukste. Want, als, stel je voor, je hebt dus een paar kilometer... Het zijn Renault Clio's. En die zijn plat gehamerd. Gewoon oude auto's. Maakt niet uit wat het is. Aluminium, ijzer, doe maar wat. Hè. Die zijn allemaal zwart geroet. Die zijn afgekoot. De onderkanten die zijn verbonden om die hitte te doorvoeren. En dan moet je een isolatiemateriaal hebben. En dan kan je denken aan kokos. Gewoon kokosmatten eromheen. Die temperatuur die gaat naar de 180 graden Celsius. Dat wordt behoorlijk heet. Steenwol kan je ook gebruiken. Dat is ook een mogelijkheid. Maar kokosmatten, ik denk dat je het daar wel mee redt. En die moet je dan vervangen. Maar kokos, dat groeit in die regionen tegen de klippen op. Dus goedkoper. Dat is economisch. En die hitte, die laat je lopen in een buis. En die buis, die ligt in het zeewater.
En daar komt een temperatuur binnen. Nou, als je dat goed regelt, dan moet je even meten hoe die loopt en waar de lekken zitten. Hè? Want er kan warmte wegvloeien. Dan moet je naar de 180 graden Celsius kunnen. Dat betekent dat het water gaat koken. Want water kookt bij 100 graden Celsius. En jij pompt daar 180 graden Celsius in. Met zoveel watt per uur. Denk je in, een veld van een kilometer lang. Iets van 100, nee, wat heb je nou nodig van een kilometer? 100 Renault Clio's, platgeslagen. Al dat blik. En dat vangt al dat zonlicht op. Dan gaat dat water gaat koken. En dan is het een kwestie van goed doorrekenen. In principe heb je een destilleermachine. Waarbij het ontzouten water. Waar geen zout meer in zit. Want dat kan niet. Hè? Dat zout blijft achter. Die stoom die wordt gecondenseerd. Dat wordt water, zoet water, gesteriliseerd water noemen we dat. En dat staat onder druk. Want die zonnepanelen, die blijven maar die hitte toevoeren. Dan krijg je druk, dan gaat het sprietje. Dan heb je een fontein. Je kan zo een fontein bouwen in Marokko. Dat is geen enkel probleem. Mensen moeten zoveel vierkante kilometer afstaan. Ja, maar dat ziet er heel erg geïndustrialiseerd uit. En hoe moet het dan? Dan kan je je kinderen niet mee naartoe nemen. Wel. Dan maak je daar een leuk bouwwerk van. En je hebt schaduwpartijen eronder. Dan kan je lekker in de schaduw liggen. Je hoeft niet zoveel vierkante kilometer in een rechthoek af te dekken. Daar kan je ook iets grappigs van maken. Een energiecentrale. En daartussen, dat zijn parasolletjes. Parasol. Tegen de zon. In. En dan kan jij lekker in de schaduw liggen. Ja, die dingen die beuren dus in Marokko 800 watt per vierkante meter. Moet je wel van tevoren investeren en die hitte goed afvoeren. Dus ondergrondse leidingen, denk ik dan. Als je dat toch doet in Marokko, dan maak je een hele grote beach. En allemaal van de meest gekke parasolletjes. Je pak je 80% van het zonlicht. Of 70%. En dan gekke vormen erin, net alsof het op een boom lijkt. En die hitte naar onderen afvoeren. En dan huup en huup. En fris water, ja, gewoon fonteinen. En dat, kan je, dat proces kan je herhalen. Dus als je het in een opwaartse beek laat stromen. Dan kan je meer maken daarbovenin. En daar begin je opnieuw. En dan kan je honderden meters omhoog pompen. En laat dat water lekker stromen in de woestijn. Whatever. Dat kan toch? En ook heel belangrijk met de woestijnen is dat wij hebben hier dan een heel groot probleem met een afvalwaterzuivering. Dat is onze poep. Ja, dat moet door de overheid gereinigd worden en dan mag het teruggestort worden in de rivieren. Nee. Onze stront moet verkocht worden aan die woestijnbewoners. Dat we daar een beetje geld voor terugkrijgen. En wij zitten hier lekker allemaal haring te eten. Dat kost ons klauwen maar geld. En dan stond eruit. Maar daar krijg je ook wat voor terug. Van een CO2-vergoeding. Klinkt een beetje gek, maar het is wel waar de waarheid zit. Ik kan er ook echt helemaal niks aan doen. Wij zijn toch kinderen van God. Wat hebben wij te maken met zo'n Joris Peter Balkenende ellende?
stelletje leugenaars. Ik wil gewoon vrienden zijn met iedereen. Wat maakt mij het uit dat je uit Ethiopië komt? Is dat het eerste waar ik me zorgen over moet maken? Waar jij vandaan komt? Normaal niet. Dat je geen taal kent. Dat is zorgelijk. Maar taal kan je overal leren. Ik dank jullie wel voor het luisteren. Over deze mooie preek. Over de Bijbel. En het fijne gesprek wat ik heb gehad met mijn Joodse vriendin. En die moet je ook gaan luisteren. Mira. Wordt het? Mira nummer 1. En Mira nummer 2 ga ik zo dadelijk uploaden. Dat wordt lachen, jongen. Super leuk. En op zijn hamburgers zag ik tjus. En dag lievers.